Het Simmerblomke. Ja, het is weer tijd voor het Simmerblomke en we beginnen hier in Waterswaard. Wij zijn onderwijs naar Klaas Bruning. Hij is opgejoend in Born. Die binnen beide in de lappenmaand. En de boorman die verzwaart hen gehoord. Hij doet alles, hij doet de vogeltjes, hij doet de hond. Dus de boren zijn, nou dat verzint wel een mooi blomke. Dus ik heb er een prachtig mooi exemplaar meenam van Jelle, dat is bloemenboutique uit de Westerheen. Dus we zullen even zien uit de rest en dan hopen we dat we hem verrassen kunnen. Goeiedag. Ja, Kom eens even een stap voor de boeren staan. Dan kan je even zien. Ben je Klaas Bruning? ja, Dan heb ik een leuke verrassing voor je. wat dan? Maar zo, wat ik je heb. Jongen, jongen. Dat is mooi, hè? Ja, dat gebeurt niet vaak. Nou, ik jou je oor zullen dus alsjeblieft. Heb je enig idee van waar dat het komt? Want dat komt natuurlijk net van mij. Nee. Nou, ik heb een vermoedingje. Van waar soort, wat denk je, joh? Ik dacht er van bij jou? Beide boren. Beide? Ja, Tjoe, dat weet ik niet. want ze zijn, ze zetten wat in een lappenmaat, de Ja, boren. ja, En jou durft een prutten van hun? ja. Ik ga met de hond 2 keer daags te wandelen. Ik heb mee en zo. De laatste keer moest ik de vogels even wat geven en zo. Voer en alles. Dus, en als ze mijn hulp nodig hebben, dan ben ik er. Een goede buur dus. Ja, echt waar. Nou, ze zeggen dat een goede buur is beter dan een verre vriend. Ja, Dus, dat is wel zo. Dus ik heb echt net verwijt. Nou, dus, hartstikke mooi. Ja, ik wil hier ook met even zeggen van dat ik vind het prachtig mooi wat de buren gedaan hebben. En ik zei, komt wel goed. Nou, hartstikke mooi. Helemaal fijn dat je in ieder geval de borden zo goed Ja. verzwaaien hier. Maar wat is er precies aan nog aan? De buurman die had een hersenbloeding gehad. Dat heb ik ook toen met hulp. En de buurvrouw die had dan hartkloppings. Oh. Dus, en daarom is het eigenlijk, heb ik toen zei van, ik help je. Ik sta weer voor je, maar ook een keer voor je klaar. Je kunt dag en nacht bellen en daardoor help ik je. Dus Fantastisch. ja, Dik verzinnen, mooi basketbal. nou, ik vind het hartstikke mooi. Buurvrouw, bedankt. Wist ik iemand die wel een Simmerblomke verzinnet? Jou het on u stroch. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.